Wat is er nou leuk om bedrijvenwipper te werden? Ja, nou, ik mag wel graag alleen nog werken. Ja, een beetje wat krant lezen, ik mag wel graag een boek lezen. En ja, ik vermoeid je me dan wel. Hallo. Ja, hallo. Ik zal dat spandoek even Nou. Krijg je hier wel eens vaker wat bezoek? Dat komt geregeld voor, ja. Dit is mijn broer en die komt toch wel gauw eens even langs een praatje maken, ja. En ja, ik wil horen. Nou ja, sommigen zitten hier 10 minuten en dan ben ik wel. Ik zit in mijn oren nog. Ik ga wel toch nog helemaal verder, kan ik even luisteren. Denk je dat ik wel eens van je broer? Nou ja, dat is wel goed. Dan wordt hij eerlijk mensen, zeker. Ja. Dus dit is een beetje een hangplek. Dat is het wel, ja. Een hele hoop die zal het missen dat er een pensioen is. Want dan kun je hier net maar even zitten te kletsen. Hè? Er komt er weer een meneer aan. Let het door maar even niet, meneer. We hebben een foto van de oude maatje. Een lelijke kerels zijn altijd knap op een foto. Oh, is dat zo? Ja. Mijn dochter zei deze foto's weer wel aardig leuk, die op dat ding staan. Ja? Ja. Ik ben jou Ja, dankjewel. best en wie weet iemand uit. Hij heeft een cadeautje voor hem kocht? Ja, dat heeft hij verdiend, want hij houdt de brug altijd voor me open als ik eraan kom lopen. Dan gaat de boter niet door en dan wacht die boter dat ik overgestoken ben. Dat doet hij. Ja, dat zo? Ja. Nou, misschien dat zou toch wel eens een keer, misschien niet altijd, maar... Nee, maar het lukt altijd, meestal wel. Oké. Die leert ze, hè? We komen zo vaak langs, elke dag, dus ja, dan krijg je een beetje familiegevoel, hè? Want wat hij je daarvoor dwam had, dat hij jou zo'n voorkeursbehandeling... Nou, zo nu en dan aai ik hem even over zijn bol. Dat helpt. Nee hoor. Beetje vriendelijk wordt en dat scheelt. Gewoon even aardig zijn. Hè? Ik lees heel veel. Ik denk dat 80% wat in de krant staat, dat ik lees. Vandaar dat ik wel zie dat je meestal bent van nou, ik zeg het net zo wel, maar dan kan je nog. Kan ik zeggen, lezen. Of ik mijn kranten nog maar mijn huis nemen, dan denk ik hem wel natuurlijk. Maar eigenlijk ziet het zo'n tjenuus van, nou jongens, ik kom maar op. Met mijn bruid. Ja, dat mag ik net zeggen, hè? Nee, maar begrepen de hint. Ja. Goeie. Ja, Wat ben je on man? dat ligt wel sneeuwschouwen. Maar blijven met weer van hier mee. Je hebt er maar materieel bij, is ook wel. Zeker, maar dat gaat harder waaien. Hé? Maar je mag graag heen met zo'n blazen niet naar weer? Nee. Oh. Ik ga vakantie, dus dan mag het wel even, hè? Ja? Ja. Dan wil je een boete te stuurt? Nou, dat komt net op de televisie, hoor. Nou, iets stukje. Oh. Nou, dan ben ik de boete stuurt. Ja. Maar dat het resultaat opsmieten. Jazeker, jazeker. Alles leidt nu op een gedicht, hè? Dus ben je er al. Nou, dat is nou voor de boorman. En een pedicure. Ja, mijn vrouw is pedicure. Aha. Ja. En klus je ook nog wel wat bij de pedicure, als assistent of zo? Nee. Dat heb je al je eerste lid, joh. Ja? Ja. Maar je had ik wel eens bij. Die had ik wel bij, ja. Nou ja, gisteren heen, hè? Ja? Neem het op. Maar we even een blik werpen? Ja? Ik vind het best. Oh, hier is het. Goeie. Nou, goeie. Je man vertel even hoe de pedicure. Ja, nou, dat is dan wel. Ik ben wel helemaal net op de televisie. Oh. Nee. Wat staat er maar op? Nee, maar ja, Nee. maakt me net geval uit. Oké. Ja. Maar dat is ook weer de passie? Ja. Dat is mijn werk, ja. Oké. Maar daar hak ik er ook een aan, hoor. Dus daar hoef ik verder net reclame voor de maatje. Oké. En hij je man wel eens onder de hand? Vaak nou, ja, dat mag wel even, hè? Ja? Ja. En is het wat, Ja. wat een goede patiënt dan? Kan hij wat stilzitten, blowen en zo? Nou, een beetje kriebelen onder de vorm. Zoals de meeste man. Ja. Jouw man bent kriebeliger als Ja. vrouw? Ja, ja. Hoe kan dat? Ja.
Ja, geen idee. Nee, ik wist het niet. Nee, dat is meestal zo mijn ervaring. Dat de man wat kriebeliger binnen dan een vrouw onder de voeten. Oké. Ja.